later dan verteld, heb ik toch geen statiegeld. Omroep Friesland is voor alle Friezen en ik voor Harm-Jan Wilbrink. Hij wint het zo'n januari 2000 in Moddergat. En dat moet we wies mij wezen, want het schijnt er in Noord-Friesland verschrikkelijk te wezen. Mijn spookdwarpen werd dat hier met wen je wel. Ja. Dus ik vond het allemaal maar dom. Maar hij was mijn beste vriend. Bovendien is zij de enige die er niet zo erg vindt. Dus de klas komt met de vriendin. Maar als ik weet wat ze zei, pas niet in mijn... Peeman is 20 jaar en komt uit Frencher. Tegeer met Jos Blomsma, die beter bekend is als technoproducer Karel F. Leiber, maakt Peeman het nummer Als de tijd daar is. In de tijd wie daar, want een paar weken geleden stier de clip al op nummer 4 in de hitlijst op zien van clipstuurder The Box. En dus wie ik benijd naar wie Peeman is. Mijn ouders die komen uit Irak en die zijn een Koerd daar en dan ben ik in Iran geboren en dan ben ik hier gekomen. En dat allemaal bij elkaar maakt een eer en een case daarvan. Irana Kees, dat is gay Friesk voor Iranier. Wat zou dan uranium in het Friesk wezen? Urania kaas? Deze weekend nee! 96 en ik stond op mijn eigen been. Dat is de been, al mijn problemen wennen in één. Met de dag dat mijn pap voor het eerst voor me schenkt. Yo, ik ben de jong.